Nou, ik ben Loek en ik ben 72 jaar inmiddels. En ik ben bezig eigenlijk om hobby een beetje uit te voeren. En dat vind ik heel leuk. Ik doe nog steeds de tumblers. En, en waar het dus punt dus nu op kwam, 5 jaar geleden, ben ik eens gevraagd in een of ander kroegje. Waar mijn vrouw altijd kwam. En die zegt van, nou, zing eens even wat. Nou, ik heb nooit solo gezongen en daar is het eigenlijk mee begonnen. En dat vond ik zo leuk dat ik heb dat en me doorgezet met uiteindelijk de uitkomst dat er al 2 cd's op de plank liggen. Ik wil nog een cd eigenlijk, wat ik nog niet gedaan heb, met tumblers. En ik wil eigenlijk ook nog een cd, maar ja, dat weet ik natuurlijk niet, maar met gasten. Dus met, noem maar op, met mensen waar ik allemaal mee gewerkt heb. Die samen met mij dus een liedje zingen en dat ik dat ook op de cd zet. Dus we hebben nog heel wat werk te doen.